Dit is de plaats waar we in de septembermaand de bedevaart hebben. En dan zitten ongeveer 250 tot 300 mensen bij iedere viering in de tuin. Aan die zijde zitten altijd de koren. Daar zitten de voorgangers. Soms zit er een gilde. Achter mij, daar zie je eigenlijk de topgevel van de oude noodkerk die gebruikt werd tijdens de oorlogjaren. Toen was ons huidige kerkgebouw echt helemaal in elkaar gegooid. De bedevaart is van de heilige Cornelius. De heilige Cornelius was een bisschop en die stond eigenlijk voor het welzijn, de bestrijding van ziektes onder de dieren, was ook tegen epilepsie. En zodoende kwamen de mensen vroeger dus naar de bedevaart toe om dan steun te vragen voor hun dieren binnen het bedrijf of voor de eventuele zieke familieleden. Ja, en bidden helpt altijd. Vroeger was het veel uitgebreider. Nu zien we dus een aantal mensen terugkomen met de gedachten van vroeger. Toen was er nog een processie. Nu is er geen processie meer, maar wel een aantal rituelen van vroeger die we nog steeds doen. Met z'n allen hier zingen, samen communie gaan. En dan merk je aan de mensen dat het wat meer een soort reunie is. Vroeger ging ik met mijn vader en moeder hier naartoe, hoor je dan heel vaak. Je ziet dan ook dat je in één keer in een heel klein dorpje een soort regiofunctie gaat vervullen. En zodoende wordt alles toch op een bepaalde manier levendig gehouden om de bedevaart door te kunnen laten gaan.